Als een brandwachtman of vrouw werkt, binnen zij goed beschermd tegen reek en andere schadelijke stoffen. Maar als het vuur uit is, zit er 's morgens nog heel tijd op de kleen. En wat er dan gebeurt, kun je heel goed zien als je die 's morgens vervangen door skeerskom. Onder de 's morgens, oftewel skeerskom, komt de brandwachtvrouw naar buiten ta. Daarna komt ze wat alles onder het skom te zitten, inclusief de brandwachtvrouw en de auto. En dat gaat zo verder de kazerne in. Daarom is er nou een nieuwe aanpak. Wij klaaien ons om, we spelen ons aan, we zorgen dat we skin binnen, vieze kleren uit, skinnen kleren aan, skin in de auto weer om. Die nieuwe aanpak gaat zo ver dat de skinnenkleren gebracht worden en de smargen ophellen. Maar het is al een keer wel een extra stap dat je naar een volle brand mogelijk net op zitten te wachten. Ja, wees dat is weer, maar ik denk als het zien kunnen futsen is dat die gezondheid belangrijker is en die extra 5 minuten die heeft dan ik nog want eat. In en op het shirt wel dat er investeerd wordt met in extra pakken en in gruttere wasmachines en wasmiddel. Een heel soort wasmiddel.